Op 31 maart van dit jaar werd in de Zaanse buurt van het Openluchtmuseum in Arnhem een Chinees restaurant uit de jaren 50 geopend. De dynamiek van de migratie, het komen en gaan, is volgens het Openluchtmuseum onlosmakelijk verbonden met de traditie van Nederland. Chinese restaurants vestigden zich in het hart van de Nederlandse gemeenschap en Chinees eten is inmiddels net zo Nederlands als een haringje happen. Het was Hollandse Chinees. Met vertrouwde ingrediënten als een gebakken ei en een plak ham bovenop de bami. De Chinees bood de Nederlander een authentieke en exotische ervaring. En dat was een welkom uitje in de jaren van soberheid en opbouw. Ik denk werkelijk dat het gaan naar de Chinees voor veel Nederlanders een emotionele, plezierige aangelegenheid was. Die een zeer belangrijke aanvulling was en een onmisbaar onderdeel van hun leefomgeving. Samen schrijven we vandaag geschiedenis. In het jaar dat veel Chinezen in ons land 100 jaar aanwezigheid vieren, opent het Nederlands Openluchtmuseum Chinees restaurant Azië. Het restaurant werd volgens de Chinese tradities geopend met leeuwendansen, het afhappen van een krop sla en een rood pakketje om geluk en voorspoed af te dwingen. Een van de eregasten op de dag van de opening is meneer Lau, van wie ook een filmportret is gemaakt. Hij was in het verleden een van de eigenaren van Chinees restaurant Kong Hing in de Binnen Bantamerstraat in Amsterdam. De Binnen Bantamerstraat was in die tijd het kloppend hart van het Amsterdamse Chinatown. Meneer Lau kwam zoals veel Chinese immigranten oorspronkelijk als zeeman op een Nederlands schip naar Nederland en ging vervolgens werken in de horeca.那時荷蘭怎樣的都很嚴重的那時候都很嚴重非法入境很犀利那些你們都有三幾千中國人全荷蘭你三千多中國人你多過中國人那些雙亞移民局那些都很艱難啦 De vader van Yun Keung-un was een van de zakenpartners van meneer Lau en mede-eigenaar van restaurant Kong Hing. Ik ben er in de jaren 60 ben ik erop gegroeid. Dus mijn vader was deel-eigenaar van die zaak. En daar samen met de heer Lau. Dus er waren 5 compagnons in die periode. Dus mijn vader was er één van. Ik vind het leuk om gewoon te zien ook hoe het restaurant is ingericht. Want het is ongeveer in de periode dat ik in een Chinees restaurant ben opgegroeid. In die periode is het nagebouwd. Dus je ziet dus ook qua inrichting van dakkapelletjes en zo. Dat zie je dan gewoon langskomen. Niet alleen waren veel Chinese ingrediënten niet voorhanden, ook werden de gerechten naar Hollandse smaak aangepast. Ik heb een
was heel erg druk. En je moet je echt 3-4 bezettingen op een avond voorstellen. En wat me ook wel bijbleef was dat dat de periode was dat er afgehaald werd. Dus dan kwamen de mensen met hun eigen pannetjes kwamen ze langs om eten af te halen. En hetgene waar ik altijd wel een mooi gezicht vond, was dat de pannetjes steeds groter en groter werden die de Nederlanders meebrachten. En ja, voor dezelfde prijs, zo'n bodempje, zo'n portie wat erin ging, in zo'n grote pan ziet dat er natuurlijk niet uit. Dus de kok deed er altijd wat extra bij. Maar op een gegeven moment was het afgelopen, want voor dezelfde prijs het dubbele leveren, dat kan op een gegeven moment niet meer. Maar de Nederlanders waren wel slim daarin. Gelijk mee,我哋中國人嚟到呢啲，喺呢啲冇燈啊，揾啲嚟煮咯，煮餐館啊，做嘢咯，咁食咪丁咯，咁唔知。其實點解中式餐館咧，中式嘅餐館咁受歡迎嘅咧？河南你知唔知？點解中式餐館咧，中式嘅食物咧，喺由咁受歡迎，你知唔知啊？其實都好唔同樣噶，味啊湯啊飯面啊雜炊啊糊啊嗰啲嘢。啲河南人咁中意食嘅咧？佢又食啊，佢因為佢唔食食過，佢又食啦。 De opening van Chinees restaurant Azië was een feest van herkenning voor zowel restauranthouders als hun toenmalige gasten.